Er was in mei een hoop gezeik. Er gingen heel wat mensen door het slijk. Daarom was de handdoekdag een zegen, om alle shit die er gegooid werd af te vegen. Leeuw Kleine op het podium alleen krijgt een hele lading shit over zich heen. De bierdouche waardoor hij zijn show afblies. Hij wilde Heineken en niet die vieze Schulties. Sylvana Simons was op de televisie. Als politica en redacteur van Paravisie. Ze is helderziend, kan ik je vertellen. Dus ze had die lading shit kunnen voorspellen. De muzieksmaak van onze premier is op zijn minst een heel klein beetje gay. Hij stond te dansen met de toppers en heeft nu diarree door alle poppers. Pop. Scholieren deden eindexamen, waardoor er shitloads aan protesten kwamen. Examen Nederlands, hoor hier een van de klachten. Examen stom en ander vraag, ik had verwachten. Louis van Gaal kreeg bij United stank voor dank. Hij kreeg meer shit over zich heen dan de poepbank. En Max Verstappen wint zijn eerste rit in Formule 1, dus die is gewoon de shit. DJ Matty had een probleempje met zijn zaad, dus zijn vriendin die dacht een ander kan geen kwaad. Het was meteen raken, een tweeling bovendien. En nu hoeft Matty nooit meer babypoep te zien. Heel veel shit gegooid op Twitter. Zwarte Piet moet weg of hij moet Twitter. Ben jij online, zeik dan lekker mee met een eindeloze woordendiarree.